De volgende dichteres was zojuist nog druk in de weer met allemaal lekkere hapjes. Ze is gelukkig ook weer in het gezelschap van hond Veni. Uw aandacht voor Serafina Hassels. Ja, dit gedicht is een gedicht over mijn ex-schoonmoeder. Jarenlang. Ja, die heb je ook, hè? Ex-schoonmoeders. Ga je gang. Wil je erboven? Ga je gang. Zij kreeg helaas dementie. In de laatste 10 jaar van haar leven heb ik vrij intensief meegemaakt. En ook gezien hoe haar partner van 92 voor haar zorgde. Zij was zelf 96 toen ze overleed. Ze is Ines van der Wilden, ook een schrijfster, ook vertrokken. Dit is het proces wat ik heb geslagen. Licht. Heel stilletjes vertrok jij, stap voor stap, om ons te laten wennen dat jij bent gaan wonen in een land waar lang vergetenen zijn en niet zijn. Stemmen zonder naam, die zeggen te zijn wie jij niet ziet. Zij die je aankijken vervloeien. Vader, broer, minnaar, wie raakt jou aan? Behendige handen ontkleden, jij zit naakt en wordt gewassen. Waar begint en eindigt jouw lichaam? Wanneer wordt het hunne? De grens waar je papierdunne huid vervaagt. De kus op je wang voelt intiem als van een geliefde. Een blauw geaderde hand streelt. Je tast naar herkenning in een vervreemd gezicht. Het fluistert: mijn engel, die stem die weet wat jij moet zien. Een laatste winterroos, zwervende vogels. Verwonderd veeg je tranen weg. De nacht valt en jij wordt licht. Ja, nog geen, die is ook niet zo vrolijk. Deze gaat over mijn zus die 2,5 jaar geleden heel plotseling overleed. En dan blijf je in een soort van bijstelling achter. Stof. Opeens ben jij vervlogen. Zomaar opeens ben jij stof. Ik riep: het is te snel. Doe het over. Ik geef je een trage tijdlijn en dan ga jij langzaam genieten van het noorderlicht. Warme armen, een zacht hart en troost. De diepe stem in je lied van verlangen. Ik riep: ik wil dat je terugkomt. We zetten de klok stil net voor dat moment. Maar met 1 windvlaag waaide jij weg. Ik zie je. Jij dwarrelt overal en nergens neer. Jij bent alles en niets in een ademtocht tot stof. Ja, nog lang niet vergaan. Serafina Hassels.